I want you because of my wife. I want you forever, so stay in my life. No matter the weather, I love you forever. No matter it's raining, we always together. I love her, I want you because of my wife. I want you forever, so stay in my life. No matter the weather, I love you forever. No matter it's raining, we always together. I love her, I want you because of my wife. I want you forever, so stay in my life. No matter the weather, I love you forever. No matter it's raining, we always. What up? It's your boy NWD Love Boy and your girl KK. Sing je loop KK. En daar gaan we een check-up gaan maken voor die baba. Op is van tijd vandaag, wat is het een meisje of een boykie? Maar hoe voel je je vandaag eigenlijk? Ik wil ik niet toe gaan. Is vroeg nu. Nee, Caitlin is nog die slaap, jelle man. En is Nieuwjaars Eve ook nog. Oh, ja, stevig hier, het is mijn nieuwjaarsmorgen. Ja, buddy, joh. Kijk, stay tuned. Ik ga naar ons video vat en ga voor en alles. Ik zei jullie feed, jullie. Laatst tijd ik een promotie gemaakt dat ik ga het doen. Maar die keer aan ik het redelijk try om te doen voor jullie. So stay tuned. Moet niet vergeten om te liken en subscriben. En dat is love boy en kijk. Saura baby. Dit is die kliniek jullie. Ze is finally gearrived. Soms straight in. Nee, is gelijk terecht. Je maakt dan ook controle. Wil je misschien naar HIV het vandaag gaan doen? Ja. Enige problemen? Hoe pa je movements lang? Heb je stop in trappen? Kalau saya nak buat apa? Because out of focus. Tidak. Kalau kalsium yang ekstra kurang. Itu ekstra kurang tadi. Iyan. Tahu ya lah. Iya dah. Fear. Tu yang mana itu yang anak tu ekstra suka. Take extra. As muzi मेरा सही ना मतलब मेरा सही से दी दाखिल दी 5 more 5 Kung ada ni Upi, biskit dua di mana saya dah. Gitu ya. एक बार Gezond. सोम Elke keer gezond. Niet gezond. Ze eet meeste vruchten. Ik krijg meer van dit eten. De 7 maanden, 6 maanden gegeven. Amper 7. En hij is dan nog weer 5.
1960 op de druk is nu. I hope my baby. What 51 days is some boys there again. But this is 120 and 160 days. I'm vegan. Is it cheap? Vegan. Tapi nog lucu bi older. Maar op het panic of stress voor lucu moest je nou baby krijgen. Nee, zoals nog paai het voor baby om te draaien. No, lekker classes. Baby está lang que quiere que vaya a la body picture krijgen. Pisasso. Papír, eu preto. Guys, that's it. We did at least try. We didn't get everything
in the heartbeat. He didn't want us to hear the heartbeat or she. But ons het uitgevind, we will find out. But we will upload the other video. But please, like and subscribe so that you can find out what the gender is. We're gonna do a video on the gender reveal. So stay tuned, y'all. Peace.